Collega's, hier ben ik dan. Nou ja, hier is die dan inderdaad. De eerste elektrische bus van Arriva. Die over een tijdje door Leiden gaan rijden. De afgelopen periode is bij station De Vink al een heel laat plein ingericht om ze ook op te kunnen laden. En dat gaat, heb ik me net laten vertellen, met 5 kilometer per minuut. Tenminste, zo kun je het ook zeggen. En dat klinkt eigenlijk best grappig. Nou, er moeten toch wel een aantal dingen nog gebeuren. 12 maart worden ze officieel gepresenteerd. En tot die tijd worden de chauffeurs opgeleid. Want het is toch wel een beetje anders. Niet per se het rijden, maar het laden natuurlijk. En de bus die maakt geen geluid. Dus je moet echt even op je display kijken van, ja, loopt de motor wel? En ook de omroepinstallatie in de bus, die moet worden afgesteld op een geruisloze bus. Dus die zal een stukje zachter staan.